Beeldtitel Webinar. Dag voor Antwerpenaars met een handicap. William Boeva. Welkom allemaal bij deze webinar. Dag voor Antwerpenaren met de beperking of stoornis. Mijn naam is William Boeva en de stad heeft aan mij gevraagd om dat hier vandaag een beetje aan elkaar te praten en af en toe mijn mening te geven. En dat is keigoed, want daar heb ik zin in. Wat gaan we vandaag allemaal te zien krijgen? Een mooie mix tussen filmpjes en presentaties over de thema's vrije tijd, communicatie, dienstverlening en fysieke toegankelijkheid. Afsluiten, dat doen we met een presentatie van Inter over het thema naar een toegankelijke stad. En eenmaal op het einde ga ik ook nog een klein woordje uitleg geven over de verdere timing en planning. Dus ik zou zeggen, zet jullie erbij, pak er wat chips bij en luistert en leest mee en dan maken we een fijne dag van. Vragen stellen of reageren kan via mail of via de chatbox en de mensen van de dienst Gelijke Kansen zullen uw vraag dan beantwoorden. Nu natuurlijk, het kan zijn bij sommige vragen dat er iets meer opzoekwerk moet gebeuren, dus dan is het antwoord iets later die week in je mailbox te vinden. Een mail sturen, dat kan naar gelijkekansen@antwerpen.be. Wij gaan hier verder in op het thema fysieke toegankelijkheid, want Evelien die komt ons vertellen over het toegankelijk maken van het stedelijk patrimonium. En Geert komt ons een getuigenis geven over het belang van toegankelijke gebouwen. En Karel komt ons vertellen over de samenwerking tussen de stad en de werkgroep Antwerpen Toegankelijk. Karel Assaert. De werkgroep Antwerpen Toegankelijk. Dat is een werkgroep van de stad Antwerpen. En de bedoeling van de WAT is om advies te geven aan de stad wat betreft het openbaar domein. En ook de gebouwen. Het openbaar domein toegankelijk maken voor iedereen en vooral voor mensen met een handicap is een interessante opgave, omdat elke groep zijn eigen problemen en zijn eigen noden heeft. De ene die hebben een totaal gelijk parcours nodig, terwijl blinden en slechtzienden ergens een opstand of een opkantje nodig hebben om de weg te vinden. De samenwerking tussen de WAT en de stad Antwerpen beperkt zich op dit ogenblik tot de plannen die opgemaakt worden voor de heraanleg of de aanleg van het openbaar domein. Maar eenmaal het project in ontwerp klaar is, gaat het naar de uitvoering en vaak loopt het daar een beetje of heel erg mis. En daar zouden we graag toch iets meer nadruk of aandacht van de stad voor hebben. Karel loopt over het Operaplein, het gebouw van Den Bel. Ik ben Evelien Pringels. Ik wil een beetje meer uitleg geven over Den Bel. Dat is een project dat in 2005-2006 gerenoveerd is. En daarbij is wel veel rekening gehouden met toegankelijkheid. Er is een werkgroep opgestart toen, waarin mensen van diversiteitsbureaus zaten, mensen van de preventiedienst en ook uiteraard dus onze dienst die dat leidde. En die hebben geadviseerd van ontwerpfase tot en met uitvoering. Bij de renovatie van historische gebouwen is het vaak een evenwichtsoefening tussen de verplichte behouden erfgoedwaarde en het zo goed zo mogelijk toegankelijk maken. We zoeken daar altijd naar de best mogelijke oplossingen. Geert Meert. Als ik vroeger naar hier kwam, moest ik één halte na de Leien afstappen. Dus van daaruit naar hier komen was niet zo'n probleem. En hoe dichter ik bij de Bel kwam, hoe meer er noppentegels en geleidelijnen waren. Voor visueel gehandicapten is dat natuurlijk het summum van hulp. Eenmaal binnen, op de mooie vloer die hier origineel lag, zijn er geen geleidelijnen gelegd. Omdat naast de ruitjes tegels zijn er enkele tegels met strepen gelegd, waardoor wij weten, als we die gestreepte tegels pakken, dan komen we zo goed als automatisch aan de balie terecht. En dan kunnen we hulp vragen. Noppen bij een trap. De liften zijn ruim genoeg, hebben een uitklapbaar zitbankje. In elke vleugel zijn er twee mogelijke passages. Eén daarvan, de hoofdroute, daar zijn alle deuren, gaan automatisch open. Die is voldoende breed voorzien en zo. Een dubbele trapleuning. Vroeger gaf de WAT ook vormingen aan scholen, zodanig dat ze wat meer respect kunnen tonen op straat voor mensen met een handicap. Men heeft ook altijd bang van het woord handicap. Terwijl, wat is er nu mis aan handicap? Dat woord komt uit sport, hè?
Het is de ambitie dus van de stad om alle gebouwen zo toegankelijk mogelijk te maken. Alle aanpassingen houden we daar sowieso rekening mee. En dat is inderdaad het beleid ook van de stad om daar verder op toe te richten. Met een stok doorkruist Geert de hal van den Bel. Terug bij William in de studio. En dan gaan we nu over naar het thema jeugd en cultuur. Wim en Klaas van de stad Antwerpen die komen ons vertellen over speelterreinen en de Antwerpse bibliotheken. Nadia komt ons vertellen over het belang van aangepaste activiteiten voor kinderen met autisme. En Joni komt voor ons getuigen over dyslexie en het belang van een aangepast leesaanbod. En tot slot gaan we samen nog kijken naar de Arenberg, want die hebben hun rolstoelplekken helemaal vernieuwd. Op straat loopt Joni Sarens richting Bibliotheek Bermeke. Ik ben Joni en ik ben 15 jaar en ik heb dyslexie, waardoor lezen moeilijk voor mij is. En dan kom ik hier in de bib een makkelijk lezenboek of een luisterboek halen. Klaas van Gorp. Als openbare bibliotheek is het voor ons een heel logische doelstelling om voor onze heel diverse bevolking een heel aanbod op maat te voorzien. Mensen aan het lezen krijgen is één deel van ons werk, maar zelfs dat lezen is voor sommige van onze klanten al heel erg moeilijk. Dus daarom hebben we ook speciale onderdelen in onze collectie, bijvoorbeeld grootletterboeken, luisterboeken, boeken voor kinderen en volwassenen met dyslexie. Voor mij, boeken lezen is nogal moeilijk, omdat de letters eigenlijk allemaal door elkaar staan. En ik lees ook heel voorspellend. Zo lees ik bijvoorbeeld de eerste twee letters en verzin de rest van het woord zelf. We hebben bijvoorbeeld ook hele kleine mini-bibliotheken, bibpunten, die bijvoorbeeld staan in woonzorgcentra of op andere locaties. En klanten die bijvoorbeeld niet in de bibliotheek zelf geraken, kunnen beroep doen op een dienst waarbij we zelf aan huis leveren. En dat gaat zelfs nog verder. Scholen die bijvoorbeeld niet in de bibliotheek geraken, die kunnen een bibbus laten komen op de speelplaats. Een man loopt naar een speeltuin waar kinderen aan het spelen zijn. De man is Wim Segers. We zijn vandaag op de Robinsontuin op Linkeroever. Dit was enkele jaren geleden een pilootproject om te kijken hoe dat we onze ambities op vlak van integrale toegankelijke speelterreinen konden verhogen. We vonden het toch wel belangrijk dat iedereen zich welkom voelt. Een kind schuift van de glijbaan. We hebben dan hier een pad aangelegd, zodat iedereen gemakkelijker tot bij de verschillende speelzones kan komen. Een vogel in de schommel, een typisch voorbeeld voor een toestel waar je bijvoorbeeld kinderen die niet zelf te been zijn in kan liggen. Er zijn ook enkele tactiele speelelementen, muzische speeltoestellen. Er zijn heel wat voorbeelden. Als mensen hier met de bus aankomen, is er een integrale toegankelijke bushalte. Er zijn verschillende parkeerplaatsen voorzien voor personen met een handicap. Het is nu de bedoeling om dat naar de districten toe uit te breiden. Dus dat hopen we nu in de komende jaren te kunnen realiseren. Een kind dribbelt met een voetbal. Kenza Sadiq. Mijn naam is Kenza. Ik heb autisme spectrumstoornissen. 2 jaar geleden was ik op zoek naar een activiteit zonder prikkels en zonder drukte. En jammer genoeg heb ik dat niet gevonden. En is mijn mama beginnen nadenken om zelf een project te starten. En is ze onderweg Nadia gevonden. De Wereld van Rayaan is een vereniging voor kinderen en jongeren met een functiebeperking die moeilijk aansluiting vinden in het gewone vrije tijdsaanbod. De Autivoetbal is een nieuw project van de Wereld van Rayaan waar kinderen met ASS naartoe kunnen gaan om te leren voetballen op een speelse manier zonder prikkels en zonder drukte. Daarnaast sensibiliseert de Wereld van Rayaan ook rond handicap in al zijn vormen. Door bijvoorbeeld verschillende projecten te organiseren. Omdat we toch streven naar een samenleving die inclusief is en waar iedereen meetelt. De meeste mensen die over een beperking praten, denken dat dat langs de buitenkant is. En ik wil eigenlijk gewoon zeggen dat dat eigenlijk allemaal gebeurt in het hoofd. En dat mensen met ASS ook onder dat horen en dat die ook uniek zijn. In Antwerpen heb je ontzettend veel mooie initiatieven die zich belangeloos inzetten voor personen met een beperking. Maar die eigenlijk nog te veel onder de radar blijven. De stad zou eigenlijk meer moeten kijken naar wat al die initiatieven voor hen opleveren, omdat wij toch ook mee stad maken. Aldus Nadia Oud-Aïssa, de gevel van de Arenberg Schouwburg.
De Arenberg heeft gewerkt aan een nieuwe plek voor rolstoelgebruikers. Want toegankelijkheid is belangrijk voor alle gebruikers. De rolstoelplaatsen zijn uiteraard gemakkelijk te bereiken via de lift. William in een lege zaal. Let wel op, vandaag zitten er alleen maar ploesje beesten in de zaal. Maar binnenkort krijgen de rolstoelgebruikers hier dus een fantastisch uitzicht. Her en der zitten knuffelbeesten. Terug bij William in de studio. We hebben al heel wat filmpjes gezien intussen, maar zometeen komt Michel van de Stad een presentatie geven over de WCAG. Ik weet ook niet wat dat is, maar ik vermoed dat Michel het wel zal uitleggen. Dank u wel. Hallo, mijn naam is Michel de Pierre en ik ben WCAG-officer voor Stad Antwerpen. Er is mij gevraagd om vandaag iets te vertellen over digitale toegankelijkheid algemeen, maar ook WCAG in het specifiek. Wat dat is, ga ik zometeen uitleggen. Een van de belangrijkste waarden van de stad Antwerpen is dat iedereen de informatie kan waarnemen van de stad, maar ook kan praten, kan luisteren, kan schrijven. Kortom, de conversatie kan aangaan met de administratie van de stad. En digitaal is daar een zeer belangrijk onderdeel van. Nu, we hebben hier de laatste jaren al zeer veel werk aan gedaan, maar sinds kort heeft ook Europa ons een aantal regels opgelegd, eigenlijk aan alle overheden van Europa. En die hebben ze genoemd WCAG. Nu, WCAG wil zeggen Web Content Accessibility Guidelines. Webinhoud toegankelijkheidsrichtlijnen. Kort gezegd, alle digitale dragers die gebouwd zijn door een overheid moeten voldoen aan een reeks heel specifieke regels. Nu, ze hebben dat onderverdeeld in vier principes. Ten eerste waarneembaarheid. Dus als gebruiker moet je op eigen kracht een informatie kunnen waarnemen. Bedienbaarheid. Ja, als gebruiker moet je ook een website op knoppen kunnen duwen, kunnen formulieren invullen van die dingen. Het moet begrijpelijk zijn, dus de taal die gebruikt wordt moet ook zo goed mogelijk opgenomen kunnen worden. Maar ook, het moet robuust zijn. Nu, robuust wil zeggen dat als gebruiker dat je op je eigen krachten of met je eigen hulpmiddelen kan doen wat dat iedereen zou moeten doen. Dus bijvoorbeeld als blinde persoon kan je met een schermlezer gemakkelijk een website lezen. Nu, op dit moment zijn er een aantal deadlines gegaan. En dat wil zeggen dat alle websites moeten voldoen aan de regels. Bestaande en ook nieuwe. Vanaf 23 juni volgend jaar, 2021, moeten ook apps hieraan voldoen. Nu, wat houdt dat praktisch in? Als eigenaar van de website moet je zorgen dat je voldoet aan alle regels. Nu, die regels, wat je daarmee gaat doen, is je pakt die vast en je gaat kijken wat dat er allemaal fout is. Hè? Als je weet wat dat er allemaal fout is, ga je gaan kijken hoe dat opgelost kan worden en ga je gaan kijken hoe dat je het effectief gaat oplossen. En dan maak je een plan. Ondertussen wil dat zeggen, als je het plan aan het werken bent, moet er ook wel gezorgd worden dat die website nog bereikbaar is, zelfs als er fouten zijn. Dus wat is er gebeurd? Er is gevraagd geworden of er een toegankelijkheidsverklaring gemaakt kan worden waar dat ook alternatieven voor deze informatie in worden opgenomen. Nu, een toegankelijkheidsverklaring staat meestal onderaan een pagina naast privacyverklaringen en zo. En wat staat daarin? Daar staat in, kijk, we weten als website wat hier fout aan is. We zijn daaraan bezig. Het gaat tegen dan veranderd worden, maar voorlopig kan je hier terecht. Nu, elke keer wanneer dat er is veranderd aan die website, wordt deze toegankelijkheidsverklaring ook upgedate. Nu, je kan er wel denken, de stad is zeer groot. We hebben heel veel websites, we gaan dat niet allemaal zelf aan kunnen doen. Dus wat is er gebeurd? Men heeft een WCAG-officer aangesteld. Iemand die verantwoordelijk is voor alles van digitale toegankelijkheid en WCAG specifiek. En dat ben ik. Ik ben Michel de Pierre. Ik ben degene aan wie dat alle collega's vragen gaan stellen rond regels, rond hulp met projecten, rond grijze zones, rond knopen doorhakken. En dat is eigenlijk mijn taak geweest voor de laatste paar maanden. Nu, praktisch gezien wil dat zeggen dat we eerst gaan kijken zijn welke websites dat er bestaan, welke dat er bijkomen, welke dat er veranderen. En dan gaan kijken, die mensen gaan contacteren om effectief de juiste veranderingen te doen. Nu, we hebben daar een partner voor aangetrokken, Diax. En we hebben een aantal workshops gegeven, we hebben een aantal manuele doorlichtingen gedaan, we hebben veel regels opgesteld en we hebben een heel traject doorlopen. We zijn daar echt wel maanden aan bezig geweest en we zijn op een punt gekomen wanneer dat het goed is, maar het kan altijd nog beter. Nu, het beter, dat ga ik blijven opvolgen, dus mijn rol gaat blijven bestaan. Maar ook alle nieuwe websites die vanaf nu gebouwd gaan worden, daar is ingebouwd in die processen dat die allemaal zeer toegankelijk gaan zijn en dat die voldoen aan de WCAG-regels.
Dat zijn dus het technische gedeelte, maar ook het inhoudelijke gedeelte. Dus de mensen die de dingen schrijven of foto's maken of beelden maken, moeten ook weten wat het is. Nu, we hebben daar een aantal opleidingen voor gegeven. En iedereen die nieuw bijkomt bij de stad, gaat ook een opleiding krijgen daarin. En dat wordt volledig opgenomen in ons communicatie-DNA. We gaan dat ook blijven doen en we gaan hier blijven aan werken. En dit gaat blijven doorgaan en hopelijk de goede kant uit. En dat zit erop voor mijn tijd. Als jullie nog meer informatie willen, kunnen jullie altijd bij mij terecht. Veel plezier nog. Dankjewel, Michel. En van digitale toegankelijkheid gaan we over naar de sport. Want de stad die zit zich al enige tijd in om sport toegankelijk te maken. Het logo van Sporting A. In een grote sporthal zijn kinderen aan het spelen. Ben je klaar, Niels? Niels knikt. Kinderen zitten in een kring op de grond en rollen een bal naar elkaar. Cindy Daas. Sinds 3 werkingen zijn wij ook gestart met inclusie. Dat wil zeggen kinderen die een beperking hebben. Zowel kinderen met een mentale beperking, een fysieke beperking, kinderen met ADHD, ASS, suikerziekte, maar die toch komen meedoen mits enkele aanpassingen. Wil jij spelen met de bal? Ja? Kijk, hier is de bal. Niels heeft een syndroom, het syndroom Cri du Chat noemt het. Het gevolg daarvan is eigenlijk dat die in heel hun ontwikkeling achter zijn. Kan niet praten, maar is wel heel enthousiast, heel spontaan, heel leergierig ook. Een meisje geeft een basketbal aan Niels die de bal vervolgens weggooit. Amelia. Ik wil ook soms met Niels spelen met een basketbal. Ik weet nog dat hij erg graag met iedereen wil spelen of zoiets wil doen. Ik wil toch alles leren. Kindjes, het is weer bijna het einde van het sportcamp. Eerst gaan wij een leuke diploma krijgen en ook een gadget. Vanuit Sporting A vinden we het zeer belangrijk om steeds meer in te zetten op inclusie. Wij weten dat sport gewoon stimulerend werkt en dat dat de individuele ontplooiing versterkt en dat we kinderen daar voor een stuk mee vormen voor de toekomst. Een applausje voor de Niels. Yay! Niels klapt in zijn handen en de andere kinderen doen mee. Het beeld wordt wazig en het logo van Sporting A verschijnt. Maar ook al is er een aanbod, is het toch niet altijd even evident voor mensen met een beperking. En daar getuigt voor ons Anne over. Ik ben Anne van den Buis. Ik ben verantwoordelijke voor de VZ2 Persephone. En die VZ2 is eigenlijk de eerste en nog altijd enige vrouwenvereniging die zich specifiek richt naar vrouwen met een handicap. De VZ2 is eigenlijk gegroeid vanuit de vaststelling dat enerzijds vrouwen met een handicap veel meer worden afgeremd dan mannen met een handicap. En anderzijds zijn bijvoorbeeld ook vrouwen met een handicap veel meer slachtoffer van huiselijk geweld dan vrouwen zonder handicap. We hebben een vaste lesgeefster weerbaarheid en zelfverdediging die echt zo per handicap kan zeggen van kijk, dat is wat jij wel kunt en dat is wat jij kunt gebruiken om je te verdedigen. Iemand surft op een website. Normaal ga ik elke zaterdag zwemmen. Mijn favoriet zwembad is de Wezenberg en daar heb ik ook nooit problemen. De persoon die mij helpt, die gaat mee binnen. Daar doet niemand moeilijk over. Waarom kan het niet overal zijn, zoals in de Wezenberg? Daar zou de stad eigenlijk een duidelijke afspraak moeten maken met al de mensen in al de zwembaden, dat het toch overal even gemakkelijk gaat. Tot slot gaan we nog over naar Thomas van Inter. Die komt ons vertellen over het project dat zij samen met de stad aangaan. Hallo. Ik ben Thomas de Smet, stafmedewerker bij Inter. En ik geef jullie vandaag graag wat uitleg over het traject dat Inter samen met de stad wil afleggen om te komen tot een integraal toegankelijkheidsplan voor de stad Antwerpen. Bij het begin van deze legislatuur werd in Antwerpen de grote verbinding afgesloten. Het bestuursakkoord waarin de politieke verantwoordelijken alle belangrijke beleidspunten hebben opgenomen die zijn de periode 2019-2024 willen aanpakken. Ook integrale toegankelijkheid kreeg daar een belangrijke plaats in. Een toegankelijke stad, staat er, is een stad waar iedereen gelijkwaardige toegang heeft tot de gebouwen, tot publieke ruimte, dienstverlening
en communicatie. Iedereen kan er comfortabel en kwaliteitsvol wonen, werken, leven, zich ontspannen. Ook inwoners met een beperking, zichtbaar of onzichtbaar. En om daartoe te komen, wil de stad samen met Inter samenwerken en ondertekende zij ons toegankelijkheidscharter. Misschien nog even toelichten wie Inter is. We zijn het agentschap Toegankelijk Vlaanderen, een externe agentschap van de Vlaamse overheid, die het expertise- en ondersteuningscentrum is op vlak van toegankelijkheid. En je leest ook hier onze missie. We bouwen dus aan een samenleving waar iedereen gewoon kan meedoen, met of zonder beperking. We zorgen dat iedereen in dezelfde richting werkt voor een toegankelijke leefomgeving en we doen dit samen met overheden, mensen uit het werkveld, ervaringsdeskundigen en mensen met beperking. We zijn dus niet enkel een kenniscentrum. We geven ook allerhande adviezen, we doen onderzoek, ondersteunen overheden bij hun beleid, geven tal van vormingen en begeleiden organisatoren om hun evenementen toegankelijk te maken. En deze afbeelding maakt het ook iets duidelijker. We zijn een organisatie die allerhande partners probeert te verbinden en samenwerking te versterken. We zijn een katalysator tussen overheden, ervaringsdeskundigen en het werkveld. De stad heeft dus ondertussen ons charter ondertekend. Het charter heet Naar een toegankelijke gemeente en we willen dan ook samen met de stad samen aan de slag gaan. Alle districten, alle stadsdiensten werken hieraan mee en samen maken we een oefening waarin we de kwaliteit van de toegankelijkheid willen verbeteren. We laten hen allemaal nadenken over hun werking en hoe ze in de toekomst nog beter aan toegankelijkheid kunnen werken. Hoe gaan we dit traject concreet aanpakken in de stad? Door corona moeten wij ook jammer genoeg op een iets andere manier aan de slag. Online dus. We hebben de stadsdiensten in een aantal clusters en thema's verdeeld en we brengen die dit najaar samen. Met hen houden we een eerste zelfevaluatie en zoeken we antwoorden op hoe het gesteld is met het toegankelijkheidsbeleid. Wat goed loopt, wat minder loopt en hoe we belangrijke actiepunten in de toekomst kunnen aanpakken. Dit verwerken we nadien en we maken keuzes en we bepalen prioriteiten. Tegelijkertijd vragen we ook aan de inwoners van de stad die gebruik maken van de toegankelijkheid, hoe zij toegankelijkheid van de stad scoren. Het zal via een online enquête gebeuren, waarover je straks nog meer verneemt. We doen dit dus in een aantal clusters, groepen van diensten van de stad, die samen nadenken over de toegankelijkheid in hun werking. En het zijn er 6 geworden. Openbaar domein en mobiliteit, vastgoed, sport, jeugd en senioren, cultuur, evenementen en toerisme, informatie en communicatie, dienstverlening en loketwerking. En we doen dit aan de hand van een duidelijk kader, waarin we nadenken over de toegankelijkheid voor zowel politieke leiderschap, de rol van hun schepen enzovoort, maar ook over de stadsmedewerkers. Wat is hun expertise? Wat hebben ze? Waar hebben ze nood aan? Welke vorming willen ze in de toekomst? Maar ook het beleid van de stad, bijvoorbeeld. Hoe is dit opgenomen in de meerjarenplanning? Of in de partnerschappen die elk van die diensten heeft? En zo gaan we alle stappen en taken af waar toegankelijkheid een rol speelt. Processen zoals het aanvragen van een vergunning, het uitschrijven van contracten, procedures, communicatie en ga zo maar verder. Door dit allemaal aan te pakken, kunnen we de toegankelijkheid echt versterken en zijn we ervan overtuigd dat het zal leiden tot een betere waardering van de inwoners, medewerkers en de samenleving van de toegankelijkheid in de stad. Heel concreet, hoe verloopt dit traject in de komende maanden? We zijn al volop aan de slag gegaan. We hebben met de meeste clusters al een eerste gesprek gehad. En daarna krijgen zij telkens de opdracht een evaluatie van de toegankelijkheid van hun eigen dienst te doen. Dit in een verslag te noteren en daarvan een online vragenlijst in te vullen. Deze informatie verwerken wij en in functie van een tweede clustergesprek waar we dan samen met hen die problemen, die rode draden, die beslissingen proberen te nemen met input van de doelgroep enquête. Nadien bundelen we al deze evaluatiepunten en komen we tot een integraal toegankelijkheidsplan voor de stad Antwerpen. Dat zal dus in de loop van 2021 vorm worden gegeven, in overleg met diensthoofden en ook de politieke verantwoordelijken uiteraard. En zo hebben we een uitgebreid en kwalitatief plan waarmee we de toegankelijkheid van de stad in de toekomst zullen aanpakken. Een plan dat moet leiden naar een toegankelijke stad Antwerpen.
Zo, dat was het dan voor deze webinar. Er is mij enkel jullie nog mee te delen dat de stad in januari een enquête zal uitsturen. De vragen van deze enquête gaan verder op de thema's die hier vandaag besproken zijn. De resultaten daarvan zullen dan verder verfijnd worden midden 2021 in focusgroepen met ervaringsdeskundigen. Dus ik zou zeggen, vul die enquête zeker in. Het is heel belangrijk dat jullie stem laten horen. Dank jullie wel om er vandaag bij te zijn. Hou jullie gezond en tot een volgende keer. Dank u wel. Naast William verschijnt de tekst Dag voor Antwerpenaars met een handicap.